We kiezen alle jaar topsporters als Pieter Wening, Sven Kramer, Epke Zonderland. En ze hebben alle jaar één ding gemeen. Ze zijn heel jong begonnen. Maar ja, Pieter die fietst net meer. Sven zit net meer op de redens. En Epke die had zijn turnpakje al opborgen. En dus ben ik nu op zoek naar de toppers van de toekomst. In Friesland kunnen we heel goed reetrieden. En we hebben echt een heel soort wereldkampioenen horen. Als Rintje Ritsma, Its Postma, Falco Sandstra, Hilbert van der Duim, Adje Keulen-Deelstra. Ja, maar dat weet al je vroeger. Dat was toch precies de toppers van de toekomst. En waar bestond dan? Ik ben Berend. Hey Arjen, best wel het vaak ontscouten? Nou, valt wel mooi. 1 keer in de week ongeveer. En is dit moeilijk? Nee, valt wel mooi. Dus zou ik het herkennen? Dat betekent wel. Zou je het leuk vinden? Oh. Berend, hoe vaak ben je te vinden op een ijsbaan? Nou, 6 keer per week. 6 keer per week? Ja. Hoe goed bist je dan wel net? Ja, voor mij leeft hij het heel goed. Ja, maar wat heeft je al hier al een keer gewonnen? Ik ben 12e op mijn clubwedstrijd en 5e op het FK. En ik hoop dat ik dit hier mooi wat NK. En wat zou je dan heel graag nog eens een keer winnen willen? Het Olympisch goud en de Elfstedentocht. En waar is dan die grote idool? Jorrit Bergsma. Jorrit Bergsma? Ja. Maar sto is Jerre wat ik van de regelen heb. Ja, Berend. Ik ben het. Jorrit. Is dat Jorrit Bergsma? Dat is Jorrit Bergsma. Jorrit Bergsma is zo'n 30 jaar en hij went het in Oudeborn. Hij is begonnen als marathonrieder en dat kan hij echt geweldig. Zo is hij meerdere keren Nederlands kampioen op natuurreis. Jarenlang wie Jorrit de grote favoriet voor de Overstedentocht. Alleen nog, er wie één probleem. De luik niet is. Maar waar het wel altijd een ijs luidt, dat is in de ijshal. En dus laat Jorrit hem daar op het lange baan rieden. En ook daar is hij goed in. Maar als absolute hechtepunt Olympisch goud op de 10 kilometer in Sochi. Jorrit is trouwd met de Amerikaanse reetriedster Heather Richardson. Zij is voormalig wereldkampioen op de sprint. En ze hebben 2 benen, een zoon en een dochter. En ik zei in de vast heel goed rieden. Hoi. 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 Ik ben Jorrit. Ik ben Berend. Hey Jorrit, hoe oud was je toen de stoot begon met reetrieden? Nou, ik denk dat ik voor het eerst zo'n 4 of 5 jaar was, toen ik voor het eerst op natuurreis stond. En ja, mijn huid die zegt wel dat ik wel wat talent hier. En ik, mijn broers, die stonden ik op natuurreis. En die dacht, daar wat we meer met van, dus die is met ons naar het afgegaan. Maar toen was ik wel een jaar of zo. Toen heeft natuurlijk de gouden medaille gewonnen, de Olympische gouden medaille in Sochi. Dat was natuurlijk grandioos. Oppermachtig. Formidabel. Maar nou wil Berend echt heel graag Olympisch goud winnen. Hast je misschien nog een tip voor Berend? Een tip die vind ik niet weet. Ja, goed blijven trainen en goed op de techniek letten. Dus het is samen met rieden. Het is net zo, hoe meer kracht je erin zet, hoe harder je gaat. Bij het rieden is het heel belangrijk dat je technisch goed rieden. Dus daar moet je elke training weer aan denken. Van goed die techniek pakken en goed vallen, die valbeweging. Dus elke training het kapje erbij en gewoon de beste training draaien. Ja. Maar wist je net als flauw van elke dag maar weer trainen? Nou, het rieden is nooit oud. Dus je bent elke keer weer op ziek naar de perfecte slag. Want je moet er steeds in de gedachten houden van het winter wil goed wezen, dus ik moet nou hard trainen. Is dat trainen leuk? Ja. Ja. Nou, gelukkig maar. Maar ik na het harde trainen moest ik goed rusten. Dus dat komt ik wel gauw eens voor. Dat je te hard trainen en weer nog harder trainen en net goed op jezelf passen. Ja, dan kun je op een gegeven moment oertraind worden. Ja, ik ben nou al, hoe lang? Ik ben al 30 jaar aan het rieden, maar het is nog steeds niet oud.
Nou, lekker fruitjoch, dan ben je toch nog wel even bezig. Ja. Nog wel 30 hier. Ja. Hoe oud ben je dan? 41. 41? Ja. Oh, en maar toch was ik graag die gouden klappen leren, toch? Ja. Nou, zullen we gauw oefenen? Ja, prima. Zet hem op. Nou, mag ik je een helpen, Berend? Lukt het? Oh. Hoppatee. Huppatee. Nou, ik vond dat ze al hele mooie bochtenrieders, Berend. Maar op het rugtereind is bij de reetrieden is de valbeweging is heel wichtig, zeg maar. Dat is maar die bijhaalbeen, dat is een ontspan bijhellen, zeg maar. En dat is wachters en dan hoe beter die valbeweging is, hoe efficiënter als kies rieden. Dus dan is het haast hoe minder kracht het broekt en hoe meer van de valbeweging broekt maakt, hoe sneller het giest. En dat kost ook minder kracht. Dus daar zit nog een beetje verbeterpunten in. Dus als je valbeweging goed onder de knibbel krijgt, dan is het een heel goeie. Oké. Wat vind je de grootste dream toen je stoppen is maar rijden? Nou, toen ik een beetje jonkje wie ik nog net zo volle droom. Wie hier gewoon een soort wil op het ijs. En toen ging met mijn broertjes, mijn björnjonkje, gingen we altijd naar de ijsbaan. Maar pas toen ik een jaar of 6 zoontje was, toen begon ik de marathon, het marathonrieden wat te ontdekken. En daar vernam ik dat ik daar goed in was. En toen kreeg ik wel een ambitie om daar beter in te worden en om ooit de Elfstedentocht te rijden. Waar zegt die huid dan aan dat is toch echt een beetje talent hier is? Nou ja, ik ben de middelste van 3 jongens, dus op het ijs wie ik de jaar rondrijden, maar mijn oudere broer, achter mijn oudere broer aan en ik mijn jongere broer, die moest mij natuurlijk. Dus die kon wel zien dat er wel een goed slagje in zit. Dus, een slagje? Ja, ik weet het net. Wel wat talent voor het rijden, voor de beweging. En die dacht, we moeten maar die jongens naar die helft. Ging je en watje, boem. En watje, boem. Ja, dat ben die klap, hè. Watje. Watje. Hoe langer als je wacht je, hoe beter het is. Ah, talentje, hè? Ja, je gaat hartstikke best. Jorrit B. Hij zit erop. Hij zit erop, jongen. Jorrit, hebben we hier te krijgen maar een topper van de takkomst. Ja, ik ken hem missen. Dat is een topper, hè? Nou, dat is toch mooi om te jaren? Ja, maar Arjen, ik zou het voor lauwe scout willen wezen. Scout. Ja. En wat moet ik dan? Assistent. Van die. Ja. Hey Arjen, als ik dan scout ben, hè, krijg ik dan echt zo'n mooi trainingsjackje? Ja, dat regel ik. Dan krijg je toch een mooi trainingscheckje. Oké.